Het is nog een hele show. De tweedehands Dijkman piano uit Gelderland maakt naar de huiskamer van de Waterman, heeg in Snits. Pieter Spoelstra had het initiatief genomen. Zijn heid Benny is bewenner en zocht de komst van de piano grutskomen. Jaren praten er al over. Nou, zei dat dan even. Maar wel mooi. In maart hebben we een vergadering hanteren. En toen kwam het te sprake van zo hier nog een wetter die graag een piano wil doneren hier aan zorggroep De Waterman. Ik denk, nou ja, laat mij dan eens een mailtje sturen naar het muziekcentrum waar ik zelf met een piano bij heb. En dus de meesten die reageerden erop en die waren bereid om een piano te doneren. Muziek en vestjes van Jertiets werk je positief op dementerende mensen. Vrouw Bauma, een van de bewenners, spelen Jernlien voor het laatst. Maar zo'n mooie piano, dat kan ze net litten. Geweldig, ja, werkelijk weer. En je ziet het zelf hoe mooi het de meesten het vinden. Wat muziek spelen en al je blij gezichten. Arne Piekenvel, ja, beslist. De Waterman is onderdeel van de Plantijnzwarggroep. In tijden van bezuinigings liep het dat zwarginstellings heel iets meer afhankelijk worden van zulke soorten skinkingen. Het is niet zo dat we dat zelf niet zouden kunnen betalen, maar het wordt wel steeds lastiger. En het is natuurlijk een prachtig gebaar als er via familie van een van onze bewoners een muziekzaak bereid is gevonden om dit aan ons aan te bieden.